veldslag kreeg hij een gans nieuwe betekenis. Ik heb al eens gezien dat mensen wat snoeien in hun hoofd, maar hij heeft echt alles verroerd. Kraantje voor, kraantje achter. Goed materieel. Goedemorgen. Is de bewoonster ook aanwezig? Ik denk het wel. Ja? Alles goed? Ja, zeker. Ja. Oh, oké. Waar gehakt wordt, vallen Spaanders. Kennelijk. Flinke pleister. Dus even kijken of ze wel iets willen vertellen. Oh, wacht. Zal ik eens... Mogen we even binnen? Ja? Oh, kom maar! Goedemorgen! Mogen we even binnenkomen? Ja, jullie mogen. Ja? Hallo! Hallo, Teuntje. Teuntje! Nou, ik ben Bas. Hallo. Maartje. Maartje en Teuntje. Maartje, Moeder en Teuntje. dochter. Ja. Nou, we komen even binnen. Ja. Dankjewel voor de gastvrijheid alvast. Ja. Want ik zeg net, we rijden hier toevallig langs. En je dacht, wat is hier los? Wat is hier los? Ik zie wel eens mensen wat snoeien in de tuin. Ja, dit is rigoureus, hè? Alles eruit. Goeiedag. Net gekocht, het hoes. Ja, gisteren. Gisteren de sleutel gekregen. Ja. Nou, Maartje. Mevrouw Maartje, u laat er geen gras over groeien. Nee, vooral dat niet, nee. Dat is voor het volgende stadium, dat er weer gras over groeit. Dus dit maakt niet zoveel uit? Nee? Dit gaat er ook allemaal uit. En is dit Boeket of is dit Nederweert? Boeken, Boeken is gedeelte Nederweert, hè? Ja, maar wordt dit... Wie is dat? Ja, ik weet niet, ik vraag maar even wie het is. Ongelukje gehad. Je wil echt snel doorlopen. Maar die werkt hier of die woont hier? Nee, Oh, okay. nee, die is hier weg. Met z'n hoeveel gaan jullie hier Wij gaan hier wonen? met z'n 5 wonen. Hartstikke idee. En de pony. En een pony. Dus die moet in de tuin. Die moet in de tuin. Die moet in de tuin. Dat wordt een soort van Pipi Langkous paard. Ja, Mag die ook binnen? Nee, niet binnen. Nee. Teuntje, is die pony van jou? Ja. En hoe heet de pony? Bill. Bill. Ja. Dan ga ik ervan uit dat het een mannetjespaard is. Ja, Ja. mannetjespaard. Hoe oud is Bill? 9. Oh, dat is gemiddeld, hè? Ja, dus ja, gemiddeld ja. Kun je erop rijden? Ja, Dat is ook de bedoeling. ja, dat is de bedoeling, ja. Zo. Oh. Is het niet een beetje zonde? Ja, dat zijn de meningen over verdeeld. Misschien wel, ja. Maar jullie dachten van... We halen alles eruit en we beginnen maar opnieuw. Oké. Nou ja, hij kan dan ook niet omwaaien en op het huis vallen, nee, hè? daarom. Nee, dat is nou, dat gaat niet meer gebeuren. Waar woonden jullie eerst? Op de Brede Weg. Dat is hier in de buurt? Ja, dat is hier in de buurt. En jullie wilden per se... Wij wilden de pony aan huis. Dus dat was het idee. Want, zeg jij Bill of zeg je Billy? Ja, ligt eraan. Soms zeg ik Billy en soms zeg ik Bill. Ja. Als je hem een beetje als hij ondeugend is, dan zeg je Bill, denk ik, hè? Ja. Ja. En als hij lief is, zeg je Billy. Ja. Maar waar stond Billy dan eerst? Die staat bij vrienden van ons. Die hebben een hele grote tuin en daar staat hij prima. Oké. En is dat dan ver van hier? Of... Nee, dat is helemaal niet ver. Dat is een paar straten verder heen. Oké. Met z'n vijven? Ja, we hebben nog een zoon en nog mijn man heeft nog een grote zoon hier natuurlijk en die gaat niet mee. Hoe groot is die zoon? 28. 28. En en nog een... En Teuntje is de jongste. Teuntje is de jongste. En we hebben nog een Ties.
Hoe oud is Ties, Teun? Ties is 14 jaar. 14. En jij bent? Nee, 30 jaar. Ik ben 12. Ben je 12? Ben je toch best groot voor je leeftijd, of niet? Nou, Niet? valt op zich wel mee. Oh, oké. Hey, Teuntje, geen school? Nou, heel veel uitval. Heeft dat niets met dat griepvirus te maken? Of wel? Nee. Misschien de leraren. Ja, misschien de leraren zich, maar zover ik weet niet. Oh, zijn de leraren dan tegenwoordig sneller ziek dan vroeger? Nee, maar mijn mentor die heeft iets aan. Geen idee wat, maar die kan niet naar school komen. Oké, dus je hebt nu gewoon de hele dag vrij? Nee, ik moet daar nog 2 uur naar school. En dat is in Weert? Nee, in Weert? Nee, in Weert. In Weert? Ja. Op de fiets? Ja, op de fiets. Oké. En mama Maartje, vrij? Ja, ik heb vrij. Ik heb klusvrij nou, hè. Want wat doe je normaal? Ik ben verpleegkundige op Kempenhagen. Dat is een hezen, toch? Ja, epileptisch centrum. Oké. Ja, ik ben daar wel eens geweest. Ja, dat kan. Dat is echt heel gespecialiseerd op het gebied van epilepsie, hè? Ja. Een slaapwaak, hè. Veel mensen met slaapproblemen. Ik zit bij de afdeling met allemaal gehandicapten. Oké. En epilepsie. Is het mooi werk? Ja. Leuk werk? Ja, leuk werk. Ja. Is het zwaar? Nou ja, epilepsie is, Ja, nee, het is heel onvoorstelbaar, Ja. hè? Het is wel zwaar werk, maar ik vind het heel leuk, dus ik klaag er niet over. Oké. Zeker niet. Is dat een vakgebied waarin je je bewust gespecialiseerd hebt? Nee, dat niet zozeer. Niet? Nee. Nee, want je had bijvoorbeeld ook in de thuiszorg kunnen Ja, had ook gaan gekund. werken. Ja, had ook gekund, ja. Maar je hebt altijd... Altijd met gehandicapten gewerkt eigenlijk. Oké. Ja. Geeft je veel voldoening? Ja. Ja. Nu wordt heel hard gewerkt. Hoe ziet het er straks uit? Hebben jullie een ontwerp gemaakt? Ja, hè? Ja. Heb je mee mogen denken, Teuntje? Nou, nee, eigenlijk niet. Maar dat vind ik niet zo erg, want ik ben überhaupt al blij dat de pony in huis komt. Dus ik heb Dat is niet voor meer jou zo- het belangrijkste? Ja, dat is voor mij het belangrijkste. Oké. Hey, en hoe lang ben je samen met... Hans. Hans is boven. ben Ik ben je getrouwd. Ja. Je ja. bent getrouwd? Ja. Hoe lang ben je samen met Hans? Bijna 20 jaar. Oké. Dus dat is al een hele tijd. Dat is al heel tijd, ja. Hoe ging dat? Toen je... Nee, maar... je bent nu 20 jaar samen. Ja. Hoe gaat dat dan als het gezin samengesteld is, Ja. zoals dat heet? Was Dat dat is eigenlijk wennen? Ja, was wel wennen, maar dat is eigenlijk altijd wel goed gegaan. De kinderen hebben ook veel bij ons gewoond, alle twee. Dus daar groei je mee. Hè? Ja. Hoe was dat voor jou? Wel twee andere broers hebben. Ja. Nou, ik ben ermee opgegroeid als een klein babytje, dus voor mij is het altijd normaal geweest. Heel natuurlijk. Ja, heel natuurlijk. Ja. Eigenlijk Ja. gewoon 2 broers heb ik erbij nog. Ja, cadeautjes eigenlijk. Ja, eigenlijk wel, ja. Hey, maar even afgezien daarvan, je bent de jongste thuis. Ja. Is dat leuk of is dat niet altijd even leuk? Nou, ik heb wel 2 broers thuis wonen die me goed kunnen plagen, maar ik vind het wel gezellig, want anders ben je Edis kind en dat is ook zo saai. Ik vind het helemaal niet erg dat ik de jongste ben. Maak je ook terug? Ja, dat probeer ik, maar daar komt niet heel veel van uit. Oké. Maar jij hebt een pony. Ja, ik heb een pony. Hebben jullie een tijdspad uitgestippeld, Maartje, voor wanneer het klaar moet zijn? Nou, we moeten 1 mei dat eigen huis. Dus dan moeten we in ieder geval hier binnen alles wel klaar hebben. Dan moet het bewoonbaar zijn. Ja. Maar dat is het wel. Dat is het dan wel. Dat betekent likje verf. Ja, hieronder allemaal likje verf en grondig schoonmaken. En boven is wel iets meer werk, zoals je hoort. Ik hoor het. Ja, dus daar moet wat geïsoleerd worden en dit is voor een later stadium. Want er moeten toch 5 mensen kunnen slapen. Ja, maar dat gaat ook lukken. Ja, hoeveel slaapkamers zijn er? 2 boven en 2 onder. Oh, Dus dat is genoeg. nee, dat kan zelfs Billy nog, Ja. bij wijze van spreken. Nee, je krijgt eigen stal, hè? Die hoeft niet in de Hij krijgt een stal. Hij krijgt een stal. Ja. Een soort van tuinhuisje of zo. Ja, waar die- ja. En wanneer komt Billy over? Als dat buiten alles klaar is en dat we zeker weten dat hij echt hier goed kan wonen. Dus als dat alles hier helemaal recht staat, eigenlijk als allerlaatste. Jij zorgt voor Billy? Ja, Altijd? Elke dag?
Nee, niet elke dag. Nee, want hij staat bij kennissen. Ja. Die zorgen ook een beetje voor hem. Ja, die geven 's ochtends en 's avonds eten en dan om de beurt stallen uitmesten. Wie maait straks het gras? De pony, hè? Ja, ook. Met papa. Nee, serieus? Ja, het is wel de bedoeling dat hier er allemaal wei zoveel mogelijk komt. Wel een stukje tuin, maar het, En aan de voorkant? een stukje wei en een stuk tuin. Dus de pony kan straks langs de zijkant van het huis Ja, kan die... Ja, ja. Dat is wel heel chic. Ja, dat is heel chic. Dus hè? het wordt een beetje een soort van boerderijtje ook. Oh, Ja. wie komt daar aan? Oh, die vindt het vast heel leuk om even gefilmd te worden. Serieus? Ja, Want? ik weet zeker dat ze het leuk vinden. En dan heeft Mario met zijn kop lopen. En wie is Dat het? zijn vrienden, die komen even kijken natuurlijk hier. Oh, hè? die komen even kijken. Ja. Naar de kaalslag. Ja. Nu is het heel druk op de huizenmarkt. Ja. Was het een kwestie van heel snel toeslaan Ja. voor dit huis? Ja, er zijn volgens mij al 20 mensen geweest en het beste bod met de beste aanvaarding. Dus dat was spannend, ja. Ja. Hoe weet je dan dat je het beste bod doet? Doe je gewoon blind een bod Ja, en dat werd meteen geaccepteerd? ja. Ja, daar ging een paar weken overheen. Maar, En dan spring je wel even een gat in de lucht? ja, ja, ja. Vreugdedansje? Wel hè? Ja, ook bij Teuntje? Ja. Ja, want dan weet je in elk geval dat... waar is nou de... Oh kijk, daar is ze. Daar is ze. Ja, we hebben geen... Maak de deur maar open, vindt ze vast gezellig. Hoe heet ze? Danny. Hoe? Danny. Danny? Danny, ja. Danny. Danny? Doen ze het goed? Hartstikke goed. Ja? Ja, je kennen ze, hè? Ja. Vrienden, hè? Vrienden. Ja. Maar niet de vrienden waar de pony staat. Nee, dat niet. Nee, we hebben alleen een hond. We hebben geen paarden. En als je dit zo ziet, dan denk je bij jezelf gelukkig dat het niet bij ons is, hè? Voor hun wel, maar niet voor ons, hè? Ieder zijn ding. En heel veel koffie zetten, hè, maatje? Ja, dat komt goed. Dat komt zeker goed. Dat kun jij ook al, koffie zetten? Ja, het heeft net de keuken gepoetst, dus dat komt goed. Nou, heel veel succes Dankjewel. met de tuinverbouwing. Ja, het gaat lukken, hè? Grasmaaien maken. Ja, maar dat doet de pony, hè? Oh ja. Toch vind ik het jammer van de boom. Ja, dat snap ik. Ik niet. Het sneeuwt. Ja, het sneeuwt boom volgens mij, ja.